Ben je eenzaam? Denk je dat liefde niet voor jou is weggelegd? Dat dacht ik vroeger ook, totdat ik mijn Clyde tegenkwam. En als ik mijn Mr. Right gevonden heb, kan jij dat ook. Ik ben Connie Konings, de professionele matchmaker. Klote job! Vincent nu niet. Samen met mijn deskundige team bieden we de persoonlijke aanpak die jij verdient. Hoe bedoelde in zijn kast? Ik wil geen hamster in mijn gat. Consulente Peggy ontvangt u met de glimlach en selecteert voor jou de beste dates. Eruit. Ja, ik moet 2 debielen uit de kast zien te redden. Eruit! En voor de juiste analyses kan je op onze huispsycholoog Paul vertrouwen. Het is hier verdomme allemaal hun schuld. Amateuristische prutsen! Ons doel, jou gelukkig maken. Schrijf vandaag nog in, want niet geschoten is altijd mis. Ho, wacht even. Ik zeg tegen mijn klanten altijd dat de eerste indruk de belangrijkste is. Maar ga niet te veel af op wat ik hier zie. Want vanmorgen had ik alles nog perfect onder controle.